En wat oren opening van de nieuwe stinsroute dan plant? Hoe wie deze die officieel inplant? Het Aardgasplannen en Matthias Friesland gaan samen stiept en de route rent er echt terug in. Dus er zijn 2 wethouders van beide gemeentes op de tandem, de route fietsen en bij de Squallendel. En daar ben al hier een leuk zaadzakje aan om in het variër te planten. Dus eigenlijk een beetje een uitbreiding nog weer van de route. En dan inderdaad de route op die manier openen. Wat houdt de stinsroute precies in? In het najaar hebben we heel veel vrijwilligers, squallen, heel veel mensen inderdaad, 54.000 verwilderingsballen en biologisch winnen ze plant op een bestaande route, dat is de foodwalk route. We gaan een stukje uitbreid in Kolm, waar ook een heel mooi luske on zit. Dus hebben we inderdaad verschillende soorten op verschillende plakken zet en we hopen dat de stinzenbaltjes voeding binnen van de bijkers en de beestjes in het betierde variër. De route die rent terug Kolm en Boetenpost. En hij is te vinden op www.dewoudenstinsroute.nl. Hij gaat ook in de binnenste buitenstien en in de kranten. En je kan hem inderdaad vinden. En we gaan een Easy Travel app. Die kun je gratis downloaden. En dat is een audiotour en ook die wijst je het paard waar je inderdaad del kennen. Ook dichtbij willen we een groene kerk zijn en zetten we ons in voor de natuur. Er zijn inderdaad ook een hele protte stukjes nabij die echt heel mooi binnen. Ja, dus het is alom genieten. En wat kunnen mensen verwachten van de stinsroute? Welke planten komen ze te zien en hoe lang is de route? Als het Kolm en Boetenpost in één keer rent, is die 13 kilometer. En we gaan kozen voor verwilderingsballen en ook inheemse. Dus je kent van narcisjes, die zijn er nou heel volle. De krokusjes zijn eigenlijk al wat uitbloeid. Er zijn lietse boshyacintjes, we gaan lietse anemoontjes, we gaan de tulpen, die komen aan nog. Dus het is ook een beetje verspreiding voor de bijtjes, dat die inderdaad in alle tieren wat ha. Maar het is echt leuk voor u dat de route langer beblond is, zeg maar. Dus en we hopen dat het de komende jaren dus echt verwildert, dus dat het steeds meer wordt. En tot wanneer kunnen mensen de route rennen? We hopen dat het tot heel april, maar het is nou al best warm. Er is al een protte, maar sowieso tot heel april is het mooi. Maar je kan de route echt altijd rennen. Er is onderwijs natuurlijk, net alleen dat de baltjes zijn mooi, maar er is zo volle oors mooi. Waar je natuurlijk echt van genieten kennen. Dus het is een heel mooi rondje, toch hele mooie parken, bij Squallendel. Dus het is inderdaad sowieso altijd leuk. En we hopen ook dat het initiatief, stiep wordt iets na hier. Stel je van je gaat zelf ballen, plant ze in je eigen tuin, plant ze misschien nog op een stukje route. Zodat we het gewoon uitbreiden. De bikers hadden nodig, wij vinden het al hier mooi. Dus dan maken we er meisjes al een mooi geheel van.